De gondelveert op Tjilm, die gaat net terug. Maar daar kom ik heel net voor. Simmer in Friesland liet juist al die oren dingen zien. Dat we gewoon waar misschien net zo volle aandacht voor hebben. Ik wist bijvoorbeeld net dat je zo'n prachtig strand weer in Droegeham. Hoi Simon. Goedemorgen. Wil ik eens meer vertellen over de ham is, als ik het steeds mat? Ja, in de volksmond zeggen we altijd de ham. Ja. De ham? Ja. Waar staan we hier? We staan hier bij de oude Brink. En dat is wel heel bijzonder, want brinken die kom je vooral in Drenthe zien, net in Friesland. Want wat is een brink? Een brink is een dorpsplein, dus een plein midden in het dorp. En daar staan bjemmen op, in dit geval ikebjemmen. En om die brink heen, daar staan vroeger 3 cafés. Oh. Dus het is echt het centrum van het dorp. En wat gebeurde hier? Nou, ik denk de meesten die kwamen hier vroeger wel binnenkwamen. En 2 keer in het jaar wie hier een veemerk. 1 keer in het voorjaar en 1 keer in het najaar. En het dat dan ik met te krijgen maar dit beeld? Ja, dat had hier alles mee te maken. Heel actueel is het trouwens. Ja, het is onpast aan deze tijd, ja. Hartstikke mooi. En ja, die boeren in die veekeepman, de boeren wilden een koffiekeepje aan een veekeepman. En er zit dan een verhaal bij de kei uit Droegeham. En uit de woorden, die winnen wat lichter als de kei van de klei. En dat komt, de kei op een klei, die winnen vaak wat vetter, want dat weer vruchtbare grond. We zitten hier op een zongrond, is minder vruchtbaar. Dus die kei winnen hier gewoon wat lichter. En een lichte kool werd er vroeger dan een Droegehamster neemt. Dus dat een boer op een veemerk kwam en hij woonde een koffiekeepje aan een veekeepman. Maar die veekeepman woonde nog heel Jan. Dan zei die boer, het is geen Droegehamster. En zo herinnert dat nog, dit beeld om die tijd? Ja, klopt het, ja. Is die iets een kleester? Ja, dat klopt. Hier is die het Bouwe Kleester. En Bouwe is de man die dat kleester stichten had. En het is ongeveer 1250 jaar oud. Zo. Maar het kleester zit er nou net meer. Nee, dat is in 1580 al afbrutsen. Want toen kwam in Friesland de hervorming. En toen werden alles wat onder Rooms-Katholieke kerk herinneren we verbinden. Iedereen moest hervormd worden. Nou, en de kleesters die werden hartstikke afbrutsen. Schande, hè? Ja, achteraf zei je dat is schande, ja. Maar ja, zou je dat doen. Want er is nog wel wat te zien uit die tijd. Nou, die klokkenstoel komt uit die tijd. En hier hebben we nog een oude grijfsteen. Die had de grijven Delver Jeddenverleen opdold. Toen er een grijven maatje moest. En die grijfsteen die komt uit 1598. Ja. En die hebben ze hier inmetseld in het baarhuisje. En dit is het baarhuisje van? Nou ja, dat nemen ze dan vroeger werden hier wel degene die het over verstaan wie, die werden hier dan zo lang delzet. Ja. Die ik maar temperatuur en dat soort dingen te maken. Nou ja, het wordt nou gebruikt als materiaalhokje. Ja. Nou, en dit wil ik even zien letten, want dit is heel karakteristiek voor de noordelijke Friese woorden. En deze dingen, de Dijkswalen, die zul je vooral in Droegeham en Eerste Mar. Ja. En deze Dijkswalen die hingen, en die gaan nog steeds, de functie van veekering. Zodat het vee van de ene boer net zomaar in het land van de andere boer komen komen. Oh. En in de legere gebieden in Friesland heb je natuurlijk al je sletten. Ja. En die sletten, daar zit water in, dus dan komen die kei, die gaan natuurlijk net samen trots een sleet heen. Maar hier op de hegere grond kwamen die sletten samen droeg te staan. Oh, dus konden ze er zat nog in herinneren? Ja, daar konden ze erin rennen. Dus toen hadden de boeren hier in vroegere tijd, als je van deze dikken opwerpen, op die dikken kwamen bjemmen te staan zoals eken en esken. Ja. En dus dat is de oorsprong. Hier plot het twaan bij en dat soort Ja, ik ken net stroeken. lid, ik proef even niet. Lekker. Nou, hier zien we nog zo'n Dijkswal, die is midden in het dorp Steenbleun. In de 60er jaren ben je al je huizen bouwt. Maar toen had men besloten, deze dik, die is zo karakteristiek van Droegeham, die laten we hier staan. Dus dit is één stritten, worden uiteindelijk, maar in het midden nog die Dijkswal van Jettiet. Ja, eigenlijk met 2 stritten, maar een dikke tussen dus, ja. En de ene strit heet aan de Dijkswal en de andere heet de Boslonen. Ah, mooi. Ja, En inderdaad heel karakteristiek van hier, hè? ja, dat klopt. Ja, dat zul je net zo vol in het dorp. Dus ja, dat had ze toch mooi betaald. Dank u wel, Simon. Vond het Ja, leuk. die. Ja. Ik
Ik ben benieuwd dat Arjen het ik zo leuk vindt op de tuin, werd vanzelfs ik van alles lekkers is. Dat je niks meer verder van de tuin. Kan je wel naar de supermarkt gaan, maar dat jou niet, dat je niks meer lekkerder als van de tuin af. Ben je nog een dikke 50 keer op de tuin, ja. Wie men had de tuin mij op de hoogte. En het is nog 10 dagen opgehoord. Van die af het laatst. Nou, ik kan dat niet meer doen. Ja, dat is een man voor de gezelligheid. Maar hij had ik wel een beetje kunnen. Hij vertelde dus ik was een van mijn stad waren. Maar wie de mensen zien mij bouwen, dan zei hij van kent 20 nou wel, want en dat is altijd hij had ik nou gelijk. Dan ga je een praatje, de ene gaat dit neus en nog een dat neus. En de ene ligt wat boter al door. Dat ga je dan ook wel. En grapjes krijgen we hier wel over. Want je je net hoe een grap kennen, kan je hier ook net een tuin aan. Dat is een kabouter in wel hoor, maar nee, dat kan niet meer. We hebben altijd een mooie ploeg gewoon. Nooit geen spul, nooit geen ruzie. Nee, ik had hier altijd wel net zijn hoor, hè. Dat wie in de tuin hier. Dan is het nou tijd om binnen te zien, maar eigenlijk vind ik het er wat te mooi waar voor. Dus misschien ken ik wel mijn boeten. Dit begint al wel leuk. Best onbellen, we gaan geen doorbel, maar als je op de rode knop drukken, dan jaren we je wel. Nou, dat ging maar net bezieken. Hey, Vanke. Hey, Daar hoi. ben je al. Ja. Nou, kom maar, we gaan naar achteren toe. Lekker naar naar boeten. boeten? Waarom om in de hoes te zitten. Kom op. Ik ben het er helemaal mee eens. Wat heb je hier een mooi plak. Echt wel. Ja. Wat een ronde. Ja, dat is echt wel mooi. Ja. Zo, en ook wat die shell hier wil. Zo. Oh, nog best Wat is een leuk die? woordje. Er is geen einde aan verlangen, alleen tevredenheid is dus de beste weg naar geluk. Verwerf daarom tevredenheid. Wauw. Goed, hè? Ja. Leuk, Met hè? je eigen tekst? Nee, wij waren toen in Paaslo. En we waren toen met de boord. En ik besloot van, ik deed die een boek hebben. En dan kwam deze teksten Ah. voor niet meer te waaien. En slag het dat wat, tevredenheid? Dat vind ik van wel. Ja, wij zijn zeer tevreden hier. Ja, maar ja, dat staat zo krekkelzijds wat een rijkdom hier. Ja. Dus je hoeft het op vakantie? Wij in principe hoe wij helemaal niet voort. Nee, wij hadden wat ik de sectie aan achter in de buis. Ik besef dat we buis? ja, daar hebben wij een bed in. En daar hebben we dus toen bij Pinkster en de Hemelvaart. Toen zei de vrouw van, ja, we kunnen net voort. Dus we zijn van, gaan we achter in de buis sliepen. Op naar de buis? Op naar de buis. Wauw. Fantastisch, hè? Ah, geweldig. Zullen we net maar gereden, ik neem jongens nog een lekker windje. Hè? En dan genieten we hier heel mooi. Dan hebben we hier de bank hebben we daar mooi hier staan. En dan zullen we hier mooi zo de natuur heen. Maar hoe kom je hier, Roen? Hoe kom je op dit idee? Nou ja, hoe komt het op het idee? Ik keek al ooit een keer ergens als jongen. En nou ja, omdat ik bij Kielstra werken had. En toen zei ik in Kielstra, toen ik opgeholpen ben van werk, ik zei, ik sta een riool bij. Ik zei, die mag ik een keer achter de oor staan. Nou, dat is geen probleem. Dan gaan we je zo in het hagelen. Dat is aan het liggen. Als je dit hebt, dan hoe je net voort. In principe hoeft het niet voort. Nee, maar dat hebben wij, toen had dat beurtjes van tevredenheid. En wij zijn zeer tevreden. Geniet ervan. Ja, doe we. En bedankt dat we het even zien mochten. Heel gradient van je. Verhier je dit trouwens? Nee. Miranda, dat ken je niet. Maar als het erin schreven was, dat gaan wij wel meer mee zijn. Als je hem dat echt een keer willen, nou, bepaalde mensen die vertrouwen ik wel daar. Ik vertrouw daar ik wel daar. Ja, door mij er komen, ja. Maar Nou, dat mij. Ja, nee, dat mij. Ja, dat is geen enkel probleem. Nou, en het kan het oorzaak dat je dit hier leuk vindt. Heb ik er weer een slierplakje bij. Maar ik droeg een ham is dus Summer in Friesland. En moon, je in je wijns.